22.121 handtekens had de actiegroep om te bieden. Van mensen die de Sionsberg redden willen. Het is net zo dat sluiting dreigt voor het hele ziekenhuis. Nee, er werd toen sprake van een aantal oordelingen die zo'n sluiten worden. Dat betekent ook dat het ziekenhuis in functies in de hele breedte net uitvieren kan. Wij komen ervoor op dat we zeggen we willen alle functies bewaren voor het ziekenhuis in Dokkum. En we hopen dat we dat met deze actie ik mij bereiken kunnen. Nog even op de foto in actietenu en dan zet de groep van 8 man aan naar Den Haag. In het Tweede Kamergebouw moeten ze de spandoeken en hessies inleveren bij de beveiliging voordat ze de handtekens ombieden maaien. Ze binnen onder de indruk. Ja, weet je, ik ben nog nooit eerder geweest. Dus een hele entourage hier en hoe het nou hier en matten. Ze hebben hier nu mooie hessies om, maar ja, die maken we uit, want we moesten uit, maar we moesten helpen dat het spel inleverd worden. En dan zou je dus span ook mochten het maaien en soms soort dingen. Ja. Waarom mocht het? Ja, voor de veiligheid, hè? Oh. Dus je was bang dat we bij de slag van het spandoek beginnen te slaan. Ja, hè? En dan kan de petitie onbeen worden. De Tweede Kamer vindt het wichtig om te praten over de toekomst van Lietse ziekenhuizen in krimpregio's, zoals de Sionsberg. Hoe ging het? Nou ja, wees een beetje bibberig. Ik word hurt. We winnen al wat later, dus dan viel die wat op die hagen. Maar ik moet denken van ja, we moeten justitie nemen. Dus maar ja, dat moest eerst even een beetje terugdringen en met mezelf even wat rustig maken. Dat doe ik wel aardig toch? Ja. Wat denk je? Ik had een heel goed gevoel daarover. In het begin net, maar nu loop ik wel af het mij snel een dag op rij. Het debat zal over een paar weken plaatsvinden in de Tweede Kamer.